In Drachten wordt tak om woensdagmorgen om 8 uur een stille tocht houden voor de slachtoffers van de vliegtuigramp in Oekraïne. Initiatiefnemers binnen Touyan Boei en Angela Hulshof. De start en de eind van de tocht is in het Talenpark van Drachten. Touyan roept elk op om witte kleren aan te dwan en een blom mee te nemen. Jerappelhandelsbedrijf HZPC op een Jouwer is net benauwd dat Rusland geen jerappels meer van haar aannemen zal, als de Europese Unie huddere strafmaatregels neemt in Rusland. De EU denkt na over economische sancties in Rusland vanwege de situatie in Oekraïne. HZPC doet een soort zaken met Rusland. Bij opgravings in het Harmoniekwartier in Ljouwert ben de funderingsfonds van 6 huizen uit de 20e eeuw. Op het plak van de opgravings wordt in september begonnen met nijbouw. Maar eerst wordt besjoen wat er nog waarom te vinden is in de groen van dit oude stukje stad. Supermerk Spar in Waardsheim begint met een eigen mealdienst. De supermerk gaat er met de concurrentie om met tafeltje dekje. De winkel in Waardsheim is een van de 3 in Nederland die het meedoet aan een proef. Als die proef slaagt, wil de Spar het idee verder uitrollen. Joen en vannacht regent het en wordt het 16 graden. Morgen zonneschijn, maar ik een soort bewolking met enkele rein- of tongenbuien. Het wordt 24 graden.